iets knopje. En als we daarop drukken, dan komt er een beveiliger. Zullen we het eens bezieken? En nou is het knop. Waarom komt er nog in? Waarom was dit alleen nog in Zuid-Afrika? Waarom hebben we hier net al eens een knop? Maar Jennifer, dat komt toch veiligheid. Het is een heel groot thema in het leven van Zuid-Afrikaan. Door een hele dreige geschiedenis hebben we hier in Zuid-Afrika een heel groot verschil tussen arm en rijk. En waar er een groot verschil is tussen arm en rijk, daar gebeurt er echt nog wel eens wat. Dus dan moet je bedenken, stellerij, maar soms ook nog wel volle slimmere dingen. Dus daarom hebben wij zo'n knopje. Zusje, dan ik net een heel soort mensen op strittenbordje. Daar veiligheid met het net veilig genoeg voor. Een heel soort band die geloven dat ik wat langer op squallen, want daar is een heel soort sport. Nice kwaliteit kunnen ze daar voetballen, ze kunnen daar tennissen, atletiek. Ja, en als ze dan met die thuis komen, dan hebben ze de putten wel uit. En jongens, zusje net een heel soort mensen op stritten. Juist voor donker thuiswijzen. Mensen die er soort deelt aan, die wij in een estate. En dat is een soort woonwijk maar een heel groot scatter op binnen. En dan, het rest, echt nog een heel soort stroom te winnen. Misschien nog een paar camera's erbij. Die stroom te winnen, was ik niet zo vaststellen, ik weet zo eens in wonen, maar ik kan. Maar dan, maar best wat meer stroom erop. Mensen die het net een soort yield hebben of geen yield. Hier ben je in een township, je is juist wel een heel soort meer mensen op straat wordt zien, maar ja, ik yield dat mensen wel wat voorzichtig binnen, daarom denken dus. En hoe is dat dan bij je thuis? Nou, zoals juist, hebben we tralies voor de ruiten. Ja, ik wil net zeggen dat we in een gevangenis zijn, liep het wel een beetje zo. Maar de tralies zitten aan de binnenkant en het ruit kan gewoon hier. Zodat er een beetje ruimte wordt, kan een korte weg in en uit komen. En wat we dan ook nog gaan is, en dat is wel wat, we gaan je iets knopje. En als we daarop drukken, dan komt er een beveiliger. Zullen we het eens bezieken? Zo. Oké, zo'n neetknop is net heel ongebroekelijk in Nederland. Want gewoon mensen die zich onveilig voelen, rennen mij zo'n neetknop rond. En wanneer ze op die knop drukken, neemt hij het loert op en komt dat via een centrale bij de politie te landen. Mij de locatie van de knop. Zo'n knop is vooral wichtig voor mensen met gevaarlijk werk. Big leagues, journalisten. Die heel tijd vaker bedriegen worden door de politieke verdeeldheid in Nederland. En voor deze mensen is zo'n knop uitrekt. Oh, daar wie de beveiliger al. Thank you for coming. Duurt hier. Ja, en dan ben ik op de telefoon, waar je WhatsApp-groepjes met me op zien kennen, als er wat aan de hand is in de buurt. Ja, dan valt om het taak, dan zit er nooit wat op elkaar. Dan ben ik net samen bak, hè? Die WhatsApp-groepjes hebben hier in Friesland echt in inbraak. En dat komt voor in buurten bij dit boert. WhatsApp buurtprofessie. En zo houden we de buurten bij z'n allen toch een stukje veiliger. Maar wat hast nou lauwer? Zo'n knop als in Zuid-Afrika? Of vielen je hem eigenlijk al veilig genoeg? Drop het in de comments.